Ja. Dan moet je al trappen. Ja. Ja. Maar niet aan. Ja. Nee. Boom. Ja? Ja. Ja. Bijna. Focus, focus. Jangan kasih ya, jangan dengan kasih yang sebut kasih. Nanti kita masuk saja. Memang dia. I. Anders stap je met de steek. Tidak. Nee, helemaal. Pan. Ja, maar je hand weg. Ja. Oké. Hij erop? Nee. Hij gaat naar voren. Ik weet nog niet van de ja. Ja. Moet hij ja. Ja, wat doen we precies? De rand af. Pas. Ja. Doei doei! Ja? Dat die aan het Ik kon nadenken op mijn